de reprospetter en de ko is al binnen. Maar drinken bij me uit Sint-Jabek alsjeblieft 2 kai is meneer mijn stuurtuig gevat. Bedankt. Loersma, scheppend, 1 keer bierkop Herman. We gaan nu naar Mebius Brandsmata in Marsum. Die had ook een deusje gekocht. En dan zullen we even zien wat er is. Er zijn eigenlijk alleen maar mannen die dit doen. Maar ik denk dat al die boeren, die binnen heel vaak mal je boeren of mal je man ontwerp. En dan is het misschien wel grappig dat er een vromme hoe de vlier komt die bij hun tussen de kei helpt. I don't mind it when you brings out the best in me, when you show your expertise, when the night always ends with a fight. Ja, Dat wist het? Ik weet het. Wat er iemand? Jawel. Mooi. Hetzelfde zorg. Ja. Dan weer op de televisie. Alle vakbladen, het zo instinct. Alles. Boerderij, waar heeft hij die? Boerderij. Veldpost. Playboy, Magritte. Ja. En ja, dat weet zo'n beetje. Ja. En waarom heeft die ding dan in het shirt? Het is lekker warm, maar op lichaamstemperatuur wijzen. Als dat net doet, dan gaat het rietje goed als waren. En dan maakt het wel zwaar dat het spul warm in de kook rijst of in de pink. En daarom heb ik zeer een warm plakje. Ja. Maar mooi had dat dan ook. Dat is net speciaal iets De van man mij. die had op een reg. Meesten. Ja. Nou is dat bij de biast. Ik had vrij, ja. Ja. Lekker warm. Weinig man, maar een BH om. Is dat het? Ik denk het. Maar viel het net heel gek? Nee, valt aan. Lekker warm. En voor de pink? Ik net dacht ik. Ja. Hij skopt net, dus goed teken. Dat is het. En als het goed is, dan wordt de kalf. Dan is er niet maand later een keeltje. Dus ja. Ja. Dus dat is een beetje een soort van de ooievaar. Ja. Als het zo juist, ja, dan ben ik de ooievaar. Ja. Hey, wat wil je hem graag dat ik vertel? Jan, ik wil even aan die kant staan. Wat dan? Jan Banstra, wie mijn allereerste leefde, wij waren 8 jaar en wij waren gewoon gek op elkaar. En ik vind Jan nu altijd nog heel erg leuk. Die vriendschap is altijd mooi. Weet je wat wij vroeger altijd tegen hem zijn? Mag ik het wel zeggen? Jawel. Grauwe Piet. Ik kan je dus vertellen dat ik 30 kilo afgevallen ben. Oh, duivelkater. Oh, Dus- dat mag ik net zeggen. En dat is nog niet eens zo heel lang geleden. Oh jee. En jou heb ik al te squallen zien? Ja. Hoe is dat? Nou, dat weer goed. Ja. Alleen er winnen een paar meesters bij dat weer een grote kring. Oh. Die ene had Pieter leltjes had van een holle oorskort. Ja. Die Dat je dan zo weg uit de weer, bank. echt weer. Ja. Nou, dat En ik weer- heb dat altijd gedaan natuurlijk. Ja. Hè. Dus, Maar hier hoort ik altijd niet in of? nou, meestal wel. Maar vroeger waren ze ook wel aardig strenger dan nou, toch? Ja, het zou wel eens zijn, ik ben net streng genoeg, maar vooruit goed les, Jan. Daar beheer ik het mee te krijgen. En de zwakkeren helpen. En dan komt het echt goed leer. Dan worden ze vanzelf stil. Ja? Die hadden plekkering aan, dat weer een hartstikke leuke Dat was meester. een joviale. Ja, echt weer. Die kon soms... meester Mulder ook. maar die weet te trouwens. goed. Ja. Die weet te goed. Waar kom je nou bij? Uit het noorden van Amerika, noordoosten van Amerika, uit de staat Vermont. We hebben al 55 jaar geweest.
Ben je speciaal voor de reunie wekker? Jazeker, dat hebben we dingen. Ja. Dus goede herinnering zo'n Prachtig, prachtig. Ja, dit is stil nog thuis voor mij. Alle jaren in Amerika, dit is thuis. Nee, algemeen belang. Dat jonkie had ik toen uit de greft hellen. En zijn mem had in mijn poesjealbum een heel mooi gedichtje schreeuwen. Ik ken dat wel, maar ik wil het maar net helemaal voor. Een stukje. Een stukje? Ja, nou ben ik in beeld vanzelf. Dit vogeltje kijkt vanaf een hoge tak naar beneden. Wat ziet hij daar in de tuin van de pastorie? Oh wee, als Griet Maarten niet op de wal had gebracht, was hij door het ijs gezakt van de gracht. En nu klinkt nog steeds een wijsje. Griet is een heel dapper meisje. Nou. Ik weet nog het eerste liefdescadeautje wat ik van Jan kreeg. En dat had ik heel lang bewaren. Dat was een jermondje met 3 rijen kralen. En de middelste wie blauw en de boetenste 2 wie geel. En dat had ik heel lang vertroetelen. En dat jermondje, dat wie Jan. Dat had ik hem kreeg nog even verteld. Ja, geweldig was dat. Het zijn nog maar tocht als die hele. Ja, geweldig. Ja, prachtige woorden. Ik wil hem ook nog even toetsen. Ken het wel? Mag je dat wel? Keer rustig in gang. Dat is een hele dik. Hey, heerlijk, ze kunnen het een lekker toetje. Ja. Nou, dat weet even de heer. Prachtig.